Welkom bij Kikker TV. De kikkerstelling van deze week is: er moet streng gecontroleerd worden op alcohol met carnaval. We gingen in Breskes kijken wat de mensen ervan vinden. Vindt u dat er streng gecontroleerd moet worden op alcohol met carnaval? Ja, dat vind ik wel. En waarom vindt u dat? Nou, vanwege de vele ongelukken en vechtpartijen die er altijd zijn en soort dingen. Dat is mijn mening. En vindt u niet dat we het voor één keer in het jaar dit ene feest door de vingers mogen zien? Nou, als ze direct naar huis gaan, het café vind ik dat prima. Maar ja, als ze met mate drinken, ja, dan vind ik het wel goed. Het moet een beetje leuk blijven, vind ik. Vindt u dat er streng gecontroleerd moet worden op alcohol met carnaval? Nou, strenger gecontroleerd moet in ieder geval gecontroleerd worden. Hè. Je hebt een wet en als je daar de wet niet naleeft, heb je geen wet nodig. Hè. Ik denk dat dat vrij simpel is. En vindt u niet dat het voor één keer door de vingers mag gezien worden omdat het maar een eenjaarlijks feest is? Nee, absoluut niet. Ik denk dat je het gewoon hanteren moet. Hetzelfde met roken in de openbare geledingen. Je moet dat niet toestaan. Of je hoeft geen wet meer te maken. Vindt u dat er streng gecontroleerd moet worden op alcohol tijdens carnaval? Ja, streng is een groot woord, maar ze moeten natuurlijk zichzelf niet inkomen als eigenlijk. Oké, en vindt u niet dat het voor één keer door de vingers mag gezien worden? Een wet is een wet. Maar ze gaan toch wel drinken, dat kan je toch niet tegenhouden, denk ik. Dit was de kikkerstelling voor deze week. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.